Patrick Stijven en de goed betaalde man. Hij is echt opgegroeid en getogen in steen. Het is een echte vastelavondsvierder. En een gaststeen tussen de goed bekende en zeer gezegende gast. Hartelijk. De muziek komt. En als je wilt weten bij onze prinses in het jubileumjaar 2014 wil ik u verzoeken om samen met mij te tellen. Secondaten. Seconden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Wat is dit? Jongens, en is niet het komende seizoen liggen op de treinen, maar er is nog geen moment. We zullen de eerste komen decoreren. En ik kom op, DJ, we zien er goed op. Ik kom op, de beste muziek, dat speciaal voor hem geschreven is. En ik heb ervoor iemand die willen doen. Jongens, muziek! Måste det vara